3 weken terug heb ik jullie wat laten zien over de ontwikkeling van het proefveld. We hebben op tijd water gehad en de temperatuur is er. En er is behoorlijk loof bijgekomen. Ik laat even het een en ander zien. De plantjes uit het aardappelzaad hebben het best gedaan. Mooie ontwikkeling. Kan ik straks mooie knol afhalen. In de plantjes staan er natuurlijk ook altijd rare types. Hier hoef ik ook niet meer verder. Er zijn al mooie knolletjes uit zaad vandaan. Hier nog zo'n raar type. Moet er ook maar uit. Het ziet er allemaal wild uit. Er is ook wild onder de grond. Dan staan hier de eerstejaars. Die komen dus van de plantjes van het zaad van vorig jaar. Iedere plant is hier verschillend. Ook goed ontwikkeld. Nu staat hier in de eerstejaars een beetje een raar type. Of die nou bont is, of dat het type is, weet ik niet. Die moet er maar uit. Kijken of ik eenhandig kan rooien. En of er al wat onder zit. Nou, die is wel heel erg wild onder de grond. En onregelmatig. Dus dat was hem toch niet geworden. Deze eerstejaars, die heeft ook een beetje een raar blad onderin. Als het blad zo dood wordt, dan kan het ook niet assimileren en niet produceren. Dus hier wil ik ook niet meer verder. Er zit wel een mooi nest aardappels onder. Er zit een beetje schurft op. Maar niet geschikt voor de toekomst. Er is geen Phytophthora, hij sterft gewoon af. Hier heb ik nog wat diploïden eerstejaars staan. Vorig jaar in het plantjestadium heb ik er erg op gelet dat er wel een beetje flinke ontwikkeling in zat. En deze kunnen aardig meekomen met de rest. Dus ik ben benieuwd wat hieronder komt. Die blaadjes van de diploïden zijn behoorlijk smal en redelijk diepnervig. En dan hier staan gewoon tetraploïden. Dat is gewoon heel anders. En dan staan hier de veldjes met de derde en ouderejaars. Die zijn ook flink ontwikkeld. Ze hebben hier wel een beetje te lijden van de structuur van de kopakker. De eerste 2 rijen zijn een beetje minder. Maar in het algemeen best. Het is toch mooi werk om zo in de aardappelen bezig te zijn. Ik zal zo toch eens even kijken of er al wat onder zit. Ik kijk alweer uit naar het rooien. Maar er weer grote verrassingen. Voor het eerste veldje beginnen we altijd met een stukje opvulling. Omdat het niet betrouwbaar is om een resultaat uit te trekken. En dat geeft mooi de gelegenheid om af en toe eens even een plant op te trekken. Kijken of er al wat onder zit. Nu is dit een hoekplant, dus dat is niet helemaal eerlijk. Maar dit is helemaal geweldig wat hier ligt. Ik had ook niet verwacht dat ze altijd zo dik waren. Dan staat hier de Agia. Hier de Aztec Gold. Dat is een diploïde. Dat kan je ook wel zien. Zo'n heel donkergeel vlees. Dan staat hier de Soli 012 F1.
Soltastic uit zaad. En dan heb ik vorig jaar wat kruisingen gemaakt met diploïden, met tetraploïden erop. Een aantal die zijn ervan gelukt. Daar heb ik hier dan plantjes van staan. Dat zijn dan nu tetraploïden. Het stikt hier van de kikkers. Ik ben best tevreden over het proefveld. En ik hoop toch over 2-3 weken wel te kunnen gaan rooien. Ze beginnen al mooi te verouderen. Volgende week zal ik jullie wat van de plantjes laten zien op het erf. Want het begint best spannend te worden met de Phytophthora. Maar er staat er ook nog heel veel zonder aantasting. Bedankt voor het kijken.